Ja, je hebt net in het eerste uur al. Dit weekend de laatste uitsturing van Roenwij Sport. Maar oren weken komt er een heel nieuw programma van Weverom. En dat heet namelijk Mooi Fort. Die term komt je misschien bekend voor. Want vorige jaar is de redactie ook altijd al Mooi Fort. En die maakt je al je leuke video's. Ik dat zal dit hier weer van de partij wezen. Maar er is een nieuw onderdeel bijkam. En dat is een radioprogramma. En daar zullen we het nou even over hebben. Maar de woordvoerders Kees Bakker en Wieger Pasma. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, vertel. Ik begin bij Kees. Ja. Vertel, Mooi Fort, wat houdt het in? Nou, Mooi Fort, wij sturen per verslagjouwers naar een dorp daar. En die dingen die ze daar zeggen, dat kun je mooi vertellen over ons. Ja, het kunnen alle kanten uit. Van links naar rechts, van voor naar achteren. Maar wat er maar interessant is, dat is gewoon heel nieuwsgierig werd wat de meesten al eruit vragen. Dus echt Semmerse activiteiten? Ja, Semmerse activiteiten. Stel voor, er is een evenement in het dorp. Nou, dan kun je ze daar even zien. Wat het al erin houdt en hoe het is en hoe het goed is. Dus ja. Nou, dat klinkt leuk. Wieger, dit is iets nice. Ja. Hoe ben je hem zo opkomen om dit te betekenen? Nou, wij in Dokkum en Kees kijk boven Dokkum. Ja. En een vergadering gaan van RTV NOF, daar rieden we mij mee kwamen. En zij is eigenlijk ontstaan. Ja, we zijn altijd van, de Roenwij Sport is dan gebeurd. En zeiden we, de stuurder, de centieter, waarom vullen we dat net in? Ja. En zo ben we erop kwamen. Nou, toen hadden we met Harm op tafel. Daar had je het nog goed voor u gehoord. Oh ja, ik wil altijd horen. Het idee weer we zoeken op een tandem. Ja. Kees voorop en ik maar wat sturen en Kees fietsen. Maar dat doen we dus net, wie gaat door nou in oorvorm. Maar wel de streek in. Ja. Mooi Fort. Ja, en dus je hebt een ploegje meestal verzamelen. Ja. Die, nou, stekker 15, hè? Ja, 15 man. Ja. Moet je hier in de studio maar ik meestal komen. Ja. Die ben er al hier. En er ben alle weken 12 paard. Ja. En iedereen gaat naar een sport. Dus eigenlijk met een trein op een paard. Nou, die wil je mooi Fort. Ja. En er is ook nog iets met een streekmuziek, toch? Ja, streekartiest. Ja, alle weken gaan we streekartiest. En alle oren, dan beginnen we dan met een plaatje van hun te draaien. En sommigen die komen hier in de studio en dan gaan we een pateerke maar natuurlijk. Hoe dat ontstaan is, de naam, of weet ik veel wat de muziek, de inspiratie van Ellie. Ja. Want ik was Sweet en Buurster, die hebben we de eerste keer. Ja. En die gaan naar een fest gemaakt en dat gaat door de wolf. Nou ja, dat is heel makkelijk om te betekenen. De wolf. En die streun die eruit komt. Dus zo doen we. Dus Free Willy en de vis, die komt ook. Ja, nou, wat een heel prudde, ja. Ja, het zien. Meesten komen hier. Ja, dus dan ben dat 10 uitzendingen ook. Dus volgende week, de komende 10 weken, Mooi Fort op de radio. Ja, hele mooie radio. Lekkere vrije radio van alles. Nou wat, ik had er helemaal zin in. En als er nou nog mensen zijn die in de komende 10 weken een activiteit hebben, van ze zeggen, nou, die verslagjouwers van Mooi Fort, die kunnen wel komen. Waar kunnen ze zich melden? Oeh. Of kan dat net? Ja, Kees. Jawel, ja. Ik denk dat ze gewoon via Kees. Ja, ik heb wel. Kees Bakker. En dan rtvnof.nl. Dus dat komt altijd wel ja, natuurlijk. Ja. Dat is en altijd dan is de tipline ook altijd beschikbaar. Ja, 042 1202. Ja. Dat komt er altijd binnen en dan wil het wel wat terugspelen. Ik heb hier ook weer om praten laten. Ik zal ook een keer presenteren, want er wie nog een draad. Ja, Wieger had me zoveel gekregen. Super, ja. Dus ik denk wel, als ik het draaiboek heb, krijg ik al even zoen. Die mocht ik even niet zien. Sweet geheim. Ja. Maar ik denk, Lisa moet ik mij dus. Ja. Maar ik kook me vast een beetje tarrieren natuurlijk. Maar het ziet er goed uit. En ik denk dat het, een prutte veelzijdige dingen komen er voorbij, volgens mij. Ja, Mark. Ja, dat is de bedoeling. Leuke radio. Ja, nou. Op RTV NOF. Dat bedoel ik maar. Iedere sneun. Van 12 tot 5. Van 12 tot 5. Ja, dat is misschien nog wel belangrijk om te zeggen. Elke sneun van 12 tot 5. Ja. Mooi Fort op RTV NOF. Ja, we zullen een keer op een brommer, hè? Ja, dan ga ik een keer op een brommer. En dan houden de route, je kan mensen vast al voorbereiden. Ja. Jullie houden de route Kalmersweg, Triem, Westergeest. Oh, Jan Wagenaar en ik op een brommer. Op een brommer.
Dus dat mensen hem zien komen al je een foto sturen. Naar mij een fotomaatje. Ja. Stuurmodel. Op zoek naar de brommer. Ja. De brommer. Ja. De gele brommer, hè? Of de blauwe brommer? En zwart. Oh, zwart. Mooi. Hartstikke leuk. Het klinkt heel gezellig. En ik denk dat het heel leuk wordt de komende 10 weken. Ik zou zeggen, een prettig succes. Want jij bent een beetje coördinator natuurlijk. Ja. En een beetje een goede baan te leiden. Maar het moet vast helemaal goed komen, denk ik. Nou ja, dat komt helemaal goed. Ja. Wat er helemaal zin in. Ik wel. Ja. De tarriering is dan wel altijd wat dreig. Ja. Maar dat het dan één keer op poort. Als het één keer rent dan... Nou, datzelfde maar het kabetje dat wordt. Dat moest eerst even van... uitzag weer al, ja. Van een groen komen. Van een groen komen, ja. Ja, we vullen ook wel honden. We kunnen het waar niet voor zetten. Nou, dit is al volgens mij al van de Groenkaam. Dus orenweken al je de plat voor. Want dan geven we misschien al een mooi fort. Oké, bedankt.